Amen. Amen. When we were looking at these two groups in Daniel 11 verse 41, Toen we naar deze twee groepen in Daniël 11 vers 41 keken and we established from Revelation 18 verse 4, en we door Openbaring 18 vers 4 geëtableerd hebben, that the people who escape vastgesteld hebben dat de mensen die ontsnappen, are God's people who come out of Babylon. dat Gods volk is die uit Babylon Babylon komen. being the prison house. En Babylon is de gevangenis. And these people are identified, Edom, Moab and Ammon, as being God's people. En deze mensen, Edom, Moab en Ammon, zijn geïdentificeerd als Gods volk. If they're God's people, Als zij Gods volk zijn, then we know that the people that they're being compared to would also be God's people. dan zijn de mensen met wie ze vergeleken worden ook Gods volk. They just have two different experiences. Ze hebben alleen twee verschillende ervaringen. If you're not comfortable just to make that assertion, En als het voor u niet goed voelt deze aanname you te can doen, demonstrate that this group here are God's people dan kunnen we aantonen dat deze groep hier Gods volk is, from the association that they're first free and then go into prison. uit het feit dat ze eerst vrij zijn en dan in de gevangenis komen. Which is the opposite experience of this group. En dat is het tegenovergestelde van deze groep hier. And we know that if you're free, En we weten dat als je vrij bent, then we want to know what freedom really means. dan willen we weten wat vrijheid werkelijk betekent. We could use the concept that you're not in bondage. We kunnen het concept gebruiken dat we niet in gevangenschap leven. Bondage would be sin. En gevangenschap is zonde. Sin would be wrong. En zonde is verkeerd. So what would we be doing that's wrong? Dus wat doen we dan dat verkeerd is? Now you can be a nice person. U kunt een aardig persoon zijn. You can be a horrible person. U kunt een vreselijk persoon zijn. But that's not determining whether you're doing good or bad, right or wrong. Maar dat determineert niet of u goed of slecht doet. In the context of this discussion. In de context van deze discussie. Because this discussion Want deze discussie is in verse 41. is in vers 41. Which makes it a dispensational issue. Het gaat hier om dispensaties. Het is een It's in a certain dispensatiezaak. time period. Het is een bepaalde tijdsperiode dus. So there must be some issue or test in a specific time period. Er moet dus een bepaalde zaak of test zijn in een bepaalde tijdsperiode. Which one group will pass and one group will fail. Waarbij één groep slaagt en één groep faalt. We know it's about doctrine. We weten dat het om leer gaat, doctrine. It's not merely the doctrine of the Sabbath. Het gaat niet alleen maar over de Sabbat, de It's also leerstelling about the state Sabbat, of the dead. maar het gaat ook over de staat van de doden. And because it's dispensational, En omdat het aan een bepaalde tijdsperiode hangt, it must therefore be controlled by external or historical events. moet het wel afhangen, gecontroleerd worden door bepaalde historische of Put contextuele it bluntly, dingen. by time. Dus door tijd eigenlijk. Because any historical event happens at a particular time period. Want elke historische gebeurtenis vindt op een bepaald tijdstip plaats. 1989, 2001, etc. 1989, 2001, etc. So we have to add the component of time. Dus we moeten ook het component tijd erin brengen. Everything has to be done in order. Alles moet in een bepaalde volgorde gedaan worden. When we start considering this group who are escaping, Als we nadenken over de groep die ontsnapt,
and we start thinking about the church then the world, en we denken na over eerst de kerk en dan de wereld, we realize that the world does not come under judgment. dan realiseren we ons dat de wereld niet onder het oordeel komt. At least not the judgment that we're indicating here. In ieder geval niet het oordeel dat we hier identificeren. As Adventists, Als Adventisten we know that the judgment is in 2 steps. weten we dat het oordeel in 2 stappen plaatsvindt. If you were to go to this chart Als we naar deze kaart toe gaan and we start thinking about this judgment, en we gaan nadenken over het oordeel dat plaatsvindt, pictorially, dan staat it's being hier demonstrated by the most holy experience Dan staat het hier in beelden, bijvoorbeeld in het meest heilige, of het and allerheiligste, this heilige der sickle heiligen. experience, En met een sikkel ook. or Jesus on a cloud. Dus in beelden Jezus op een wolk In met een other sikkel. portions of scripture, he's not on a cloud, he's on a horse. Maar in andere beelden in de schrift zit hij niet op een wolk, maar op een paard. Similar to this imagery. Een beetje gelijk aan This is a dit war plaatje. horse because he's coming to do battle. Het is een oorlogspaard, want hij komt om oorlog te voeren. In language that perhaps we're more familiar with, In taal die we in misschien language beter that we're more kennen, familiar with, in een spraak die we beter kennen, when we een think taal. about judgment, Als we nadenken over het this oordeel, most holy place, dit heilige der heiligen, would be judgment, het heilige der heiligen is investigative. oordeel, maar het onderzoekend And then oordeel. this sickle experience En deze sikkel die we hier zien, would also be judgment, is ook het oordeel, but we'll call it executive maar het judgment, uitvoerend oordeel. or the implementation of the punishment. Oftewel het uitvoeren van de So you straf. decide what the punishment is and then you put it into practice. Dus we besluiten wat het oordeel is, de straf is, en dan voeren we het uit. So when we start thinking about judgment in this context, En als we in deze context over het oordeel nadenken, we're thinking about investigation, dan denken we na over het onderzoekend oordeel. not so much about execution. En niet over de uitvoering ervan. We can see En we kunnen zien that within the world there are 2 groups. dat er in de wereld 2 groepen zijn. One of them is God's people, Eentje daarvan is Gods volk. and the other group is everyone that remains. En de andere groep zijn alle anderen die overblijven. When you come to the church, Als we naar de kerk kijken, even though you may not realize it, you may not notice it, zelfs als we het ons misschien niet realiseren of zien, what do you know? wat weten we dan toch Just using this methodology. als we deze methodologie gebruiken? You'd have to have a parallel experience We moeten hetzelfde hebben, dezelfde ervaring, or the same dynamic. dezelfde dynamiek. You'd have to have the church and the world in the church. We moeten de kerk en de wereld in de kerk hebben. So we reviewed this logic, this understanding, Dus we hebben naar deze logica gekeken hier, dit through the begrip, eyes of Paul. door de ogen van Paulus. Took you to a Bible verse, Romans 3:9, Ik heb u naar een Bijbelvers gebracht, Romeinen 3 vers 9. and we saw En we zagen daar that Paul says dat Paulus zegt, the Jews de Joden and the Gentiles en de heidenen are where in their experience? zijn waar in hun ervaring, Under sin. beide onder de zonde. And as he develops this argument En als through the hij, New Testament, als hij in het Nieuwe Testament dit laat zien, dit argument, he does it in various ways with various imagery, dan laat hij het in verschillende beelden zien. but he's going to start using this concept of us and them. Maar dan gaat hij het concept wij en hen gebruiken.
And when he says us En als hij het over wij of ons And them. heeft en hun, the us are not just Jews dan is de wij niet alleen maar de Joden. and the them are not just Gentiles. En de zij zijn niet alleen maar The de them, heidenen. you could go to Romans zij, 3:9, we kunnen naar Romeinen 3 vers 9 gaan. are the Jews and the Gentiles. Dat zijn de Joden en de heidenen. And the us En de wij is not just Jews, zijn niet alleen wij. Zijn but niet alleen they're de Jews Joden, and Gentiles. maar ook de heidenen. So this is the motif of the New Testament. Dus dit is het motief in het Nieuwe Testament. All of his theology is based upon this type of modeling. En al zijn theologie is gebaseerd op dit The creation model. of two groups, Het maken van twee but groepen. these two groups are composed of two different sets of people. Maar deze twee groepen zijn gemaakt uit twee verschillende groepen mensen. Now before, En it didn't look like this at the beginning of the New Testament. in het begin leek het helemaal niet hierop in het Nieuwe Testament. The beginning of the story, it looks more like this. In het begin leek het meer hierop in het begin van het verhaal. So this would be the church Dit is dan de kerk and the world, en de wereld. but in the church, Maar in de kerk it first starts off as everybody being bad, leek het eerst zo te zijn dat iedereen slecht was. and then the gospel comes to them and it creates two groups of people. En dan komt het evangelie en het creëert twee groepen van mensen. And the separation work begins. En de verdelingswerk And that's where begint. this us is going to begin to be developed. En daar wordt het wij ontwikkeld. These are the Jews. Dit zijn de Joden, But there are also Jews here, maar er zijn ook Joden, because the church is all Jewish, want de kerk zijn alleen maar Joden, that go onto this side, onto the them side. maar er zijn dus ook Joden die naar de zijkant gaan. And in the world, En in de wereld, which is all full of Gentiles, die vol met heiden is, you have these Gentiles who remain where they are, je hebt de heidenen die blijven waar ze zijn, but some maar sommigen join us. die komen bij ons. This is all New Testament theology. Dit is allemaal nieuwtestamentische theologie. Creation of two groups. Het maken van twee groepen, het creëren When van twee you groepen. conceptualize what's going on here, Als we conceptualiseren wat hier I'm gebeurt, hoping that you can see dan hoop ik dat u kunt zien that's exactly what's happening here. dat het precies hetzelfde is wat hier gebeurt. These people Deze mensen who are free, God's Die- people, die vrij zijn, Gods volk dat vrij is, they go into prison. ze gaan de gevangenis in. This people, En deze mensen, these Gentiles die heidenen, who were in prison die gevangen waren under sin, onder de they come zonde, out zij komen into eruit freedom. in de vrijheid. So you can see the story of the New Testament, Dus we kunnen zien dat het verhaal van het Nieuwe Testament, or the history of Christ, the disciples, of de geschiedenis van Christus en zijn discipelen, prefigures or is a parable is een soort gelijkenis, is een gelijkenis or a parallel of een parallelle of what's going to geschiedenis happen at the end of the world. voor wat er aan het einde van de wereld gaat gebeuren. So when you start thinking about juxtapositioning of parables, Dus als we na gaan denken over die juxtapositionering en gelijkenissen, we therefore say zeggen we daarom that the history of Christ, dat de geschiedenis van Christus, the disciples, depending on how you want to word it, of van de discipelen, het is maar net hoe we het willen verwoorden, parallels staat parallel the history at the end of the world aan de geschiedenis van het eind van de wereld. of the 144,000. Dus van de 144.000. And then at that simple level it's all fine.
Op dit simpele niveau is het allemaal But what we prima. can then do, Maar wat we dan kunnen doen, once we can anchor these two histories together, als we deze twee geschiedenissen aan elkaar vast kunnen maken, so we can anchor one element, dus we kunnen één element daarvan verankeren, similar to what we did here. precies zoals we het hier hebben gedaan, Escape and come out. ontsnappen en Who's uitkomen. coming out? Wie komt The eruit? people. Mijn volk. Who escapes? Wie ontsnapt er? Edom. Edom. So they become connected. Dus zij worden aan elkaar verbonden. What are they coming out of Babylon? What are they escaping from prison? Waar komen zij vandaan? Van Babylon. En waar komen zij vandaan? So you Uit de begin to match gevangenis. these two pictures, these two stories. Dus we beginnen deze twee verhalen aan elkaar te Once you verbinden. get a connection point, En als we een verbinding zien, can you see how we've developed the connection point between the history of Christ and the history at the end of the world? kunt u zien hoe we de geschiedenis van Christus en de 144.000 aan elkaar hebben What vastgebonden? was the anchor verse that we're using? Welk vers hebben we genomen om ze te verbinden? Daniel 11 verse 41. Daniël 11 vers 41. A group of people escape. Een groep mensen ontsnapt. And what's happening in the history of Christ here? En wat gebeurt er in de geschiedenis van Christus hier? He has already proven, Hij heeft al bewezen, Paulus heeft al bewezen, that everyone is under sin. dat iedereen onder de What do you zonde need is. to do? En wat moeten we doen? Escape We moeten ontsnappen from sin. van de zonde. And that's what these Gentiles did. They escaped. En dit is wat de heidenen deden, ze ontsnapten. What did these Jews do? En wat hebben deze Joden gedaan? They escaped as well. Zij zijn ook ontsnapt. So there's this story that becomes quite complex now, En er is dus nu een vrij complexe verhaal because what ontstaan. we're shown here Want wat we hier laten zien, are two experiences, zijn twee ervaringen. and I've just overlaid them one on top of the other. En ik heb ze gewoon op elkaar gelegd, de een op de ander. Jews and Gentiles. Joden en heidenen. But we know Maar we weten from either this model van dit model, or the model of Jesus' history, of het model van de geschiedenis van de Heer Jezus, which are the same history really, die eigenlijk Same model. dezelfde geschiedenis zijn, hetzelfde model. because what is this history here? Want wat is deze geschiedenis hier? 27 to 34. Dit is 27 tot 34 na 4 Christus. BC to 27. En van 4 voor Christus tot And then 27. 27 to 31. En dan 27 tot This is 31 na all this Christus. history here, the history of Christ, is it not? Dit is allemaal deze geschiedenis hier, de geschiedenis van And then Christus. after 34, En dan na 34, we could go to 66 and 70. dan kunnen we naar 66 en 70 na Christus gaan. So all of this history Want dus al deze hele is geschiedenis the history of Christ. is de geschiedenis van Christus. So when I drew it like this, Dus als ik het zo heb getekend, I just did it conceptually. dan heb ik het gewoon een concept gemaakt. The Jews and the Gentiles both escape. De Joden en de heidenen zijn beide ontsnapt. There's no framework of sequencing. Er zit geen framework van volgorde in. Who came first and who came second? It doesn't show us in this model. Het laat het niet zien wie er eerst kwam en wie er daarna kwam. You have to go to different models to show the sequencing. We moeten naar verschillende modellen gaan om te laten zien dat er een volgorde in zit. We already did that. We hebben dat al gedaan. Daniel 8:14, 2,300 days. Daniël 8 vers 14, de 2300 avonden en morgens. 490 for the Jews, 490 voor de Joden, 1,810 for the Gentiles. 1810 voor de heidenen. So we can see first the church, then the world. Dus we kunnen het zien, eerst de kerk en dan de wereld. First the Jews, Eerst de Joden then the Gentiles. en dan de heidenen. Alpha and Omega. Alpha en Omega. So we can not only see
conceptually what happens, we can see the sequencing of how that happens. Dus we kunnen alleen niet maar zien hoe het gebeurt, maar we kunnen ook de volgorde zien. And that becomes important when we start dealing with 1141. En dat wordt belangrijk als we na gaan denken over Daniël 11 vers 41. Let me show this in a different story. Laat me dit nog eens laten zien in een ander Go verhaal. to the story of Noah. We gaan naar het verhaal van Noach. We're going to see that Noah En we gaan zien dat Noach, it's going to take 120 years to build his ark. dat het 120 jaar duurt om zijn ark te bouwen. And once it's completed, En als die klaar is, he's going to stand by the door dan staat hij bij de deur and he's going to preach en dan predikt hij. for the last time De allerlaatste keer to the people that he's been speaking to for 120 years. tegen de mensen waar hij al 120 jaar tegen predikt. And then you know what happens? En dan weten we wat er gebeurt. Out of nowhere, suddenly, Uit het niets, opeens, there's a noise and the sky goes dark. is er een geluid en de lucht wordt donker. And all these animals begin to come. En alle dieren beginnen te komen. And they come clean and unclean. En ze kwamen rein en onrein. Unclean animals, De onreine dieren, representing the Gentiles. die de heidenen representeren. Clean animals, En de reine dieren, representing the Jews. die de Joden representeren. Or we would say the church and the world. Of wij zouden zeggen de kerk en de wereld. Which one came first Welke kwamen er in the eerst story? in het verhaal? Doesn't tell you. Vertelt het niet, zegt Seems het to niet. indicate that they come at the same time. Dus het lijkt alsof ze op dezelfde tijd kwamen. Because the story Want het verhaal is not showing us sequencing. laat geen volgorde zien. All it's showing Het enige wat het laat zien, is the creation of the church in this model. het is de creatie van de kerk in dit model. You need different information, We hebben meer informatie nodig. another story to show sequencing. Een ander verhaal om de volgorde te kunnen laten zien. Just like for most of the New Testament, you can't see the sequencing. En zo ook in het Nieuwe Testament kunnen we vaak de volgorde niet zien. Now you might be wondering why all this information, what purpose does it serve? En misschien vraagt u zich af, waarom al deze informatie? Welk doel dient het? So that's the reason why we want to, why I've laid all this information as a foundation so that we can begin to understand a little bit more. Er is een reden dat ik al deze informatie heb opgeschreven als een soort van fundament, zodat we About meer kunnen gaan 1141. begrijpen over Daniël 11 vers 41. In our last presentation, In onze laatste presentatie, after considering 1141 and 18:4, toen we nagedacht hebben over 1141 en Openbaring 18 vers 4, took you to Daniel chapter 2. heb ik u naar Daniël hoofdstuk 2 meegenomen. We didn't read the chapter. I'm And the- assuming that you have a reasonable working knowledge of it. We hebben het hoofdstuk niet gelezen en ik denk eigenlijk dat u het vrij goed kent. gewisse Grundkenntnis über Daniel 2 habt. I suggested that you tabulate this chapter. Ich habe euch vorgeschlagen, dass ihr dieses Kapitel in eine Tabelle Oh, ik heb u Vision on voorgesteld one om... column, explanation on the other column. Ik heb je voorgesteld om dit hoofdstuk in 2 kolommen te schrijven. Eén met wat het is, of Hopefully you all did that in the break. met wat er gebeurt en dan met de uitleg. Ik hoop dat u dat gedaan hebt in de pauze. Okay. I'm just reminding I should be doing something else as well. We just have Oh. lots of things to sort out. Nope, it's good. So in Daniel 2, In Daniël you have 2 the statue. hebben we het standbeeld. Hopefully that's all clear enough.
Ik hoop dat dat allemaal heel duidelijk is. And then it talks about a mountain. En dan spreekt het over een berg. Where's the mountain brought to view, by the way? Waar zien we de berg eigenlijk? In welchen, you mean the verses? Where? Which verse? In welk vers komt de berg ter sprake? 35, someone said? In 35, zei iemand? Not 35. Nee, het is niet 35. Let me ask the question in a different way. Laat me de vraag op een andere manier stellen. You have the vision. We hebben het visioen. Who has that vision? Wie heeft dit visioen? Nebuchadnezzar. Nebukadnezar. Then you have an explanation. En dan hebben we een uitleg. And who gives that? En wie geeft die? So this is Daniel and this is Nebuchadnezzar. Dus dit is Daniël en dit is Nebukadnezar. He says you saw a statue and the head and the gold. He gives all of this dream. Daniël, we zagen een beeld en hij geeft de hele And then droom. Daniel begins to explain this vision. En dan begint Daniël dit uit te leggen. And as he begins to do this, En als hij begint dit te doen, and people went to verse 35, en mensen gingen naar vers 35, Met vers 35 aangebracht. it's not verse 35, is het niet vers 35? Der Berg komt niet in vers 35 voor. where you'd want to look would be verse 34. Want we willen kijken naar vers 34. Because we know the stone is cut out of the mountain. Want we weten dat de steen uit de berg It says in gesneden verse wordt. 34, you saw a stone that was cut out. En in vers 34 zien we een steen die afgehouwen werd zonder handen. Geschnitten wurde oder losgerissen wurde. But it doesn't give the information of where it's cut out from, does it? Maar er staat geen informatie waar hij vandaan kwam, hè, de steen. What you actually see, Was du Wat we eigenlijk zien, 11 verses later, 11 versen later, zien we dat. Daniel explains what Nebuchadnezzar saw. Dan legt Daniël uit wat Go to Nebukadnezar zag 45. in vers 45. vers 45? 45 is in the section of the explanation. Want 45 zit in het stukje van de uitleg. Oder der Erklärung oder Auslegung. And that's the first time that you see the mountain being discussed. En dat is de eerste keer dat er echt over de berg wordt gesproken. So these verses are not structured in a sequential fashion. Dus deze versen zijn niet in een bepaalde volgorde gestructureerd. That's why it's, I think, a good practice to lay these chapters out in a tabular form. Daarom is het denk ik een goede oefening om dit hoofdstuk op te schrijven in een tabel met de droom en So de we have a uitleg. stone cut out of a mountain, and we have the statue. We hebben een steen en we hebben een berg en we hebben het beeld. Den Berg herausgeschnitten wird und wir haben die Statue. We read verse 35, We hebben vers 35 gelezen and we saw that the stone hits the statue, en we hebben gezien dat de steen het beeld raakt destroys it, and it would become a pile of rubbish. en het vernietigt en het wordt een berg een vuilnis. Then the imagery changes. Dan verandert het beeld. It's the same story, but it's different imagery. Het is hetzelfde verhaal, maar een ander beeld. It's going to explain this story in another way. Het gaat dit verhaal uitleggen op een andere manier. And it's going to describe a threshing floor. En het laat een dorsvloer zien. And I'm assuming that we all know what a threshing floor is. En ik hoop dat u weet wat een dorsvloer is. It's a place where you take the crop that was growing, Het is een plek waar je de granen mee naartoe which was neemt. then harvested. Als het geoogst is. The
kernels are separated from the stalk. En dan worden de aren They're placed upon the floor and they're beaten. van de stengel gescheiden en ze worden op de vloer gelegd en er wordt op geslagen. And when you beat them, En als we erop slaan, you end up with the kernel dan hebben we de kerntjes, and the chaff. het koren en There's this separation work that goes on. en het velletje eromheen. Wat gaat Separation uit happens elkaar. in 2 steps. Und diese Trennung wird in 2 Schritten. Het gaat in 2 First the stappen. beating, Eerst het slaan and then what? en daarna wat? The wind. En dan de wind. Eerst het slaan en dan de wind. First the threshing instrument separates, and then the wind does the final work of separation. It's 2 steps. Dus eerst de dorsvlegel, zeg maar, waarmee er wordt geslagen en dan de wind doet het volgende werk. So what you cannot see in this story Wat we in dit verhaal niet kunnen zien, is that when this stone comes, is dat als deze steen komt, what does it do? wat doet het dan? It creates 2 groups of people. Dan maakt het 2 groepen van mensen. In this statue, there are good and bad people. In dit beeld zijn er goede en slechte mensen. We can see it here. We kunnen het hier zien. We can see it here. We kunnen het hier zien. We can see it here. En we kunnen het hier zien. So the problem is you can't see it in this imagery. En het probleem is dat we het in dit beeld So niet we're going to kunnen have zien. another story to show that imagery clearly. Dus we krijgen nemen een ander beeld om het goed te laten zien. And I'm sure we can all understand this analogy. En ik denk dat we allemaal dit kunnen begrijpen hier. Deze uitleg hiervan. Dass wir die Vorgehensweise Van het koren en het kaf. So this wheat Dus deze tarwe, becomes the people, dat is het volk. Edom, Moab and Ammon. Of Edom, Moab en Ammon. So I'll put that here. Dus dat schrijf ik hier op. Hopefully we can all agree with that. Ik hoop dat we daarmee allemaal overeenstemmen. What does the work of separation? En wat doet het werk van het verdelen van de mensen? The threshing instrument, Het the slaan wind, en de wind. but in this story it's the stone. En in dit verhaal is het de steen. We're not going to discuss the wind. We gaan niet over de wind praten nu. We'll keep it simple. We houden het nu simpel. So can we see Dus kunnen we zien that the stone dat de steen equals gelijk staat the threshing instrument? aan het Are we dorsinstrument. okay with that? Zijn we Hopefully that's relatively straightforward to see. het daarmee eens? Ik hoop dat we het makkelijk kunnen zien. But we want to look at this story here, Maar we willen naar dit verhaal hier kijken. and I'm asking what the stone is, En ik vraag me af wat de steen is. which is where we closed the last presentation. En dat is waar we de laatste presentatie mee hebben afgesloten. So what this is going to show us Wat dit gaat laten zien aan is that ons, symbols can have more than one meaning is dat symbolen meer dan één betekenis kunnen hebben. within the story. Binnen het verhaal. So the stone Dus de steen in this story in dit verhaal is the threshing instrument, is het dorsinstrument. but in this story it's not. Maar in dit verhaal is het het niet. What would it be in this story? Wat zou het zijn in dit verhaal? We discussed it yesterday. I just stated it as a fact. We hebben het gisteren besproken. Ik heb het als een soort van feit neergelegd. Remember how you proof text, how you develop your models. Weet u nog hoe we bewijstekstvoering doen? Hoe we onze modellen maken? We have a kingdom here, We hebben hier een koninkrijk. Satan's kingdom. Satans koninkrijk. Let's call it Babylon. Laten we het maar Babylon noemen. What is being extracted or taken out or cut out of Babylon? Wat wordt er uitgehouden uit Babylon? Edom, Moab and Ammon,
Edom, Moab en Ammon, my people, mijn volk, or in Daniel 2, of in Daniël 2, it's the wheat. is het tarwe. Remember, it doesn't say wheat anywhere in that vision. En onthoud, er staat nergens tarwe in dat hele visioen. So was that guesswork, Is dat an raadselwerk, assumption, een aanname, or proper Bible studying? of is dat een goede bijbelstudie die ik gedaan heb? You have to decide for yourselves U moet dat zelf beslissen. what you're prepared to believe or not believe. Wat u kunt aannemen, geloven en wat My niet. understanding is this is proper Bible study. Ik denk dat dit juist de bijbelstudie is. So it's wheat that comes out of this statue, Dus er komt tarwe of koren uit dit beeld. and wheat is good. En dat is goed. What comes out of the mountain? Wat komt er uit de berg? The stone. De steen. The stone is good. En de steen is goed. It's a white, pure stone. Het is een witte, reine steen. Does a work for God. Het is het werk van When you God. start paralleling these, Dus als we dit parallel zetten, the stone comes out of the mountain kingdom, de steen komt uit de berg, het and what comes out of bergkoninkrijk. the statue kingdom? En wat komt er uit het beeldkoninkrijk? Wheat. Tarwe. Koren. And the difficulty is En het moeilijke is that wheat dat het koren is a separate imagery. is een apart beeld. It's not even in the chapter. Het zit niet eens in het hoofdstuk. So you can't proof text any of that. Dus we kunnen het niet bewijzen met bewijstekstvoering. De bewijstekstmethode. Da kam die Frage, was stellt dann nun den Restmann, den eigentlichen Berg, was stellt den eigentlichen Berg dann dar? So if you remember, when we looked at verses 40, 41 and 42, Toen we keken, als u het zich herinnert, naar de versen 40, 41 en 42... what I said Wat ik toen gezegd heb, was that this was not a study of these verses. dat dit geen studie van deze versen was. It was an observation of how to use the technique of parables when we read verses. Het was alleen maar om te laten zien hoe we de techniek gebruiken om So we looked at gelijkenissen Daniel 2, te zien in de versen die we kijken. and it wasn't my purpose to look at Daniel 2 to explain everything in the chapter. En we keken naar Daniël 2 en het is niet mijn bedoeling om alles te verklaren wat er in And my brother has asked, dit hoofdstuk staat. En mijn broeder vraagt nu, this mountain, deze berg, what happens to it? wat gebeurt daarmee? Was that your question? Was dat je vraag? What it is? Wat het is? So, the mountain is the kingdom of God, Dus de berg is het koninkrijk van God. and this is the kingdoms of the world, or Satan. En dit is het koninkrijk van de wereld of van Satan. Hopefully we agree with that. Hopelijk zijn we het daarmee eens. So, let's go with what we know. Laten we het doen met wat we weten. If you're prepared to accept this rule, this principle, Als u het ermee eens bent dat deze regel waar is. part of the question is if you're going to ask, what is it? Een deel van de vraag als je vraagt wat is het, Associated with that question is what happens to it? dan moeten we daarover nadenken wat ermee gebeurt. Because they're parallel stories. Want het zijn parallelle verhalen. Is this good? Is dit goed? Is this bad? Is dat slecht? By the time the wheat is separated from it, Ten tijde dat het koren eruit so what I've weggegaan not done is is. taken you through a sequence of the chapter. Ik heb u niet door een volgorde in het hoofdstuk genomen. So your question is not so simple to answer because it would depend upon at what stage you're asking that question. Dus uw vraag is niet zo makkelijk te beantwoorden, omdat het er aan ligt welk stadium we nu zijn van het hoofdstuk. Because at the beginning,
these two don't exist. Want in het begin bestaan deze twee helemaal niet. So you ask the question either when they exist or when they don't exist. Dus vraagt u dit als ze bestaan of als ze niet bestaan? Either way, In you still have to go through manier. this logic. Toch moeten we altijd deze logica gebruiken. So when these two elements are within these kingdoms, Dus als deze twee elementen in dit koninkrijk zijn, you've got good and bad. dan hebben we goed en slecht, goed en slecht. Once they're extracted out, Maar als ze eruit gehaald zijn, Nach der Trennung, you know what you have here. dan weet u wat we hier hebben. It tells you. Dat weten we, dat Tja. zien we hier, dat is kaf. So what you have here Dus wat we hier hebben, is the equivalent of chaff, is hetzelfde als kaf, which was part of God's kingdom. wat deel van Gods koninkrijk was. So this principle allows you to interrogate these verses and answer those types of questions. Dus deze manier van bijbelstudie geeft u de mogelijkheid om dit soort vragen te beantwoorden. ganze Sache quasi zu untersuchen und zu studieren. I don't know if I answered your question well enough for you. Ik weet niet of ik uw vraag goed genoeg heb beantwoord. Was that yes or Was dat quite een means a ja little bit? of betekent het een beetje? What's your question? Wat is uw Okay. vraag? No, I can answer it directly. Ik kan hem heel direct beantwoorden. It's good? It's his question. I'm just making sure that's what he said. Ja, If I didn't misunderstand. scheint so mal fürs Erste gestellt zu sein. I'm not trying to avoid answering your question. Ik wil niet uw vraag niet beantwoorden. Okay, because I'll answer it more if you need. Ik wil meer beantwoorden Oké. als het nodig is. Als het niet nodig. I will say this: Ik zal dit zeggen. that God's only got one kingdom. God heeft maar één koninkrijk. Ein Königreich hat. Again, if you study the chapter, Nogmaals, als u het hoofdstuk bestudeert, it talks about this stone being the kingdom of God. dan spreekt het over deze steen die het koninkrijk van God is. Because when he introduces the mountain, Want als de berg wordt geïntroduceerd, it introduces it into the story when the stone is being cut out, and obviously once it's been cut out. dan komt die berg eigenlijk pas in het verhaal als de steen al uitgehouwen is. So as this stone is separated from the mountain, Dus als de steen uit de berg is begin to ask uitgehouwen, yourself the question: what is the kingdom of heaven and what is not the kingdom of heaven? dan beginnen we onszelf de vraag te stellen, wat is het koninkrijk van des hemels en wat niet? If God only has one kingdom, Als God slechts één Because koninkrijk here- heeft. you've got the us and the them. Want hier hebben we de wij en zij. So you'd want to know, Dus we willen weten, where would the mountain and where would the statue go? waar zou de berg of het beeld zijn? Not a coincidence Het is geen toeval that we have 1, 2, 3, 4 elements. Het is geen toeval dat we 1, 2, 3, 4 elementen hebben. Elemente sozusagen haben. And you've got 1, En dat 2, 3, 4 elements. en dat we 1, 2, 3, 4 elementen hebben. I'm sure even the least experienced of us could get these 4 and line them up with these 4. En ik denk dat zelfs de minst ervaren mensen van ons deze 4 met die 4 in verbinding kunnen brengen. It would not be a difficult task to do that. Het is niet moeilijk om te zien wat bij elkaar hoort. And I think perhaps that would answer the missing bits. En dat zou misschien Of your het stukje antwoorden van wat u nu nog niet hebt op uw vraag. So when we come to Daniel 11 verse 41 En als we komen tot Daniël 11 vers 41 and we start considering how we're going to parallel these different stories together, en we daarover na gaan denken hoe we deze verschillende verhalen parallel aan elkaar kunnen zetten, which comes back to, I think, my brother's question. wat terugkomt op waarvan ik denk mijn broeders About vraag this mountain, over deze berg.
Because we know after the stone hits the statue, Want we weten dat als de steen het beeld raakt, destroying it, om het te vernietigen, what happens? wat gebeurt er dan? If you go to verse 35, it tells you Als we naar vers 35 gaan, dan staat daar, Berichtet, it's the last part of the verse. het is het laatste stukje van het vers. Teil des Verses. It says, and the wind carried them away, and then it's the last part after that. Also der Er staat, het begint dan met, en de wind nam ze weg, en er werd geen plaats voor dezelfde gevonden, maar de steen die het beeld geslagen heeft, werd tot een grote berg, So this zodat hij de stone- hele aarde vervulde. After it destroys the statue, Dus de steen, nadat hij het beeld heeft verwoest, continues on gaat verder and grows into a mountain. en groeit uit tot een berg. So it was in a mountain, it gets cut out of the mountain, destroys the statue, and then itself becomes another mountain. Dus het zat in de berg, het wordt eruit gehouden, raakt het beeld en dan groeit het daarna weer uit tot een berg. If you do a study En als we een studie doen on mountains, over bergen, you can show that a mountain equals a kingdom. dan zien we dat een berg een koninkrijk voorstelt. So this is the kingdom of heaven Dus dit is het koninkrijk des hemels, Königreich Gottes. before it's grown into a mountain. voordat het tot een berg uitgroeit. When we looked at 1141, En toen wij naar Daniël 11 vers 41 keken, the suggestion was that this is Adventism, toen heb ik voorgesteld dat dit de Adventkerk is. and this is God's people that come out. En dit is Gods volk wat eruit komt. But the question is, when we talk about Adventism, Maar de vraag is, als we over de Adventkerk spreken, what do we mean? wat bedoelen we daar dan mee? Are we all Adventists in this room? Zijn wij allemaal Adventisten in deze kamer, deze ruimte? What kind of Adventist are we? Wat voor soort Adventisten zijn wij? Are we us or them Adventists? Zijn wij of zij Adventisten? Are we these kind of Adventists or these kind of Adventists? Zijn we dit soort Adventisten of dat soort Adventisten? So that's what we want to think about. Dat is waar we over na willen denken. So most people in the room are saying they identify with this group. En de meeste mensen identificeren zich met deze groep. People have said, this is us Dit zijn wij Das sind die wir. and this is them. en dit zijn zij. But we're all Adventists. Maar we zijn allemaal Adventisten. So my question to you, Dus mijn vraag aan u is, when we go to 1141 als we naar Daniël 11:41 gaan, and we look at the issue of the doctrines, en als we gaan kijken naar de dingen rondom de leer, de doctrine, we look at the subject of escaping and being overthrown, en we gaan kijken naar het concept van ontsnappen en vernietigd worden, of freedom and prison. van vrijheid en gevangenschap. If this here, the people who have escaped, Als deze mensen hier die Not if. ontsnappen, who are they? wie zijn dat? In Daniel 2, In Daniël 2, wie zijn dat? De mensen die ontsnappen. in Daniel 2, what's the imagery or the symbol of this group here, Edom, Moab and Ammon? Wat is het symbool in Daniël 2 die staat voor Edom, Moab en Ammon? Voor de mensen die ontsnappen. Some people say statue, some people say stone, Sommige mensen and zeggen some people say beeld, wheat. sommigen zeggen steen en sommigen zeggen tarwe. So we've got three different answers. Dus ik heb 3 verschillende So antwoorden. if we were going to do this properly, we'd have to stop, go all the way back to the beginning Als we, and redo it, als we dit juist zouden doen, dan zouden we stoppen, weer helemaal terug gaan naar het begin en het so that allemaal everyone opnieuw gets on doen. the same page
through their own understanding. Zodat iedereen op dezelfde hoogte lijn zit in wat ze Because it was only a begrijpen. few minutes ago, Want pas een paar minuten geleden, those statue and stone people de beeld- en steenmensen let me do this. lieten mij dit doen. Edom, Moab and Ammon, the people equals the wheat. Dat And no one Edom, objected. Moab en Ammon, mijn volk, Edom, Moab and Ammon, the people zijn equals the wheat. koren. Edom, Moab und Ammon stehen für den Weizen. So when I ask the question and people say it's something else, En als ik dan de vraag stel en mensen zeggen andere dingen, Und dann die Leute sagen, oh, das ist jemand anderes. I'm obviously doing something wrong in my teaching. dan doe ik denk ik iets verkeerd in mijn lesgeven. Because you all should have said wheat. Want jullie hadden allemaal moeten zeggen tarwe. So if now we can do that, this Als is we- the wheat. Als we dat nu kunnen doen, dit is het koren of het tarwe. So who is this group here? The Wie is- ones that are overthrown. Wie is dan deze groep? De mensen die nedergeworpen werden. Is it them Is het or us? zij of zijn het wij? The us? So some people say the us and some people say the them. Dus nu zijn er weer mensen die zeggen zij en sommigen zeggen wij. Die anderen sagen die anderen. So at least we're in the right ballpark. We zitten in ieder geval in de goede kant. So I find it interesting that we come up with different answers because it's all about the approach. Ik vind het heel interessant dat er verschillende antwoorden komen, want het gaat allemaal om de aanpak. Or maybe the ideas that we've come to this study with. Of de ideeën waarmee we tot deze studie gekomen zijn. Oder vielleicht auch mit unseren vorgefassten Meinungen. I didn't want to say preconceived because it sounds offensive. So Ik wilde that's why I niet, said it. Preconceived ideas. Aangenomen ideeën, zeg maar aannames van tevoren. If we're going to parallel this Zeggen. properly, Als we dit goed, and you agree with this parallel and this one, als we dit goed parallel zetten en we vergelijken het daarmee. then if the wheat is this group Als dan het tarwe deze groep is Wenn der Weizen diese Gruppe darstellt, and this group parallels this group, en deze groep staat gelijk aan deze groep, why would this group not be the stone? waarom zou deze groep dan niet de steen zijn? die Gruppe nicht den Stein darstellt. Why would you make it the mountain Waarom zouden we het de berg maken? for all those mountain people? Voor alle bergmensen. Why would you not make it the stone? Waarom zouden we het niet de steen laten zijn? Let me guess. Laat me raden. You don't want to make it the stone U wilt het niet de steen laten because in zijn, Daniel 2 want in Daniël 2, Machen wollt ist, weil in Daniel 2 you don't have any information als we informatie hebben, that says there's something bad about this stone. dan zegt het dat er iets slechts is aan deze steen. es irgendetwas Schlechtes in diesem Stein gibt. Because the stone looks all good Want de steen ziet er goed uit. and these are bad. En deze zijn slecht. Well, they become bad. Wel, in ieder geval ze worden slecht. And because your information is not in Daniel 2, En omdat al deze informatie niet in Daniël 2 is, you can come to the place in your thinking dan kom je tot een bepaalde conclusie in je denken. that this must be this horrible mountain here. Dan moet het wel die vreselijke berg zijn hier. And if you do that, En als we dat doen, as my sister points out, zoals mijn zuster dat zegt, you're breaking these rules that we're Dan- developing. dan breken we de regels die we maken. Because the rules would indicate this has to be the stone, Want de regels zeggen, dit moet wel de steen zijn. which may seem counterintuitive to us. En dat maakt het echt heel verwarrend voor This is ons. part of the problem when we start using rules. Dit is het probleem als we regels gaan gebruiken. Teil des Problems, wenn wir anfangen, die Regeln zu verwenden. If you get to an answer you don't like, Als we tot een antwoord komen wat ons niet aanstaat, doesn't feel good wat niet goed voelt, because of our past training, door ons verleden, hoe we geleerd hebben, maybe our preconceived ideas, misschien onze vooringenomen ideeën, tend to want to throw those rules away. dan willen we die regels weggooien. Regeln beiseite zu tun. So I want to suggest, Dus ik wil voorstellen, before you start
getting into a fight Voordat we met een gevecht beginnen, zodat we in een gevecht with the komen scriptures, met de schrift, you practice the rules oefen de regels. so that you don't lose the fight. Zodat we de strijd, de oorlog niet verliezen. The problem is we're sort of practicing in public, Maar het probleem is dat we nu in het so it publieke gets a bit embarrassing oefenen. if you make a mistake. I appreciate that. Het is een beetje, ja, je schaamt je als je een fout maakt. Maar ik waardeer het. It is not that easy to trust the rules if you're not familiar with them. Het is niet zo makkelijk om de regels te volgen als we ze niet kennen. Ist es nicht so einfach, sich auf die Regeln zu stützen. Now the problem is, Het probleem is, if I showed you als ik u zou laten zien, Ich euch aufzeige, through a crutch, a help, door een hulpje, also het woordje ook, first fruit, eerstelingen, the south, the countries Egypt. de zuiden, de landen, If I Egypte. showed you through some other words or some other passages Als ik het u zou laten zien door wat andere woorden of passages, tekststukken, that you could expect to see dat we kunnen the verwachten te zien people een volk in this stone in deze steen, mensen in deze who steen, don't look so white as you might think, die er niet zo wit uitzien als u misschien zou then denken. you might say, Dan zou u misschien zeggen, okay, it can be the stone then, oké, het kan dan de steen ook zijn. because you've shown me an example of that. Want u heeft me een voorbeeld laten zien daarvan. The problem that you're going to be confronted with, Het probleem waarmee u dan geconfronteerd wordt, you may not have an explanation every single time hebben we dat we misschien niet altijd een verklaring hebben when you ervan. come to a problem. Als we tot een probleem komen. So, Dus, my sister says, this is the stone, zegt mijn zuster, dit is de steen. because she's just using parables to define that. Want ze gebruikt gelijkenissen om het te definiëren. What she's not doing Maar wat ze niet is doet, doing what feels right. is doen wat goed voelt. My sister over there Mijn zuster daar says it feels right that it's this horrible thing. zegt, het voelt goed dat het dit vreselijke ding is. Not this bright, pure, glorious stone. Niet deze prachtige, heerlijke, heldere steen. schöne Stein. These things might seem trivial, Dit lijkt unimportant, misschien onbelangrijk te zijn, deze dingen. but I want to suggest they're of vital importance Maar ik wil voorstellen dat het heel erg belangrijk is. because they explain Omdat het uitlegt, not only the past, niet alleen het verleden, but the future. maar ook de toekomst. Let me try and do that. Laat me nog proberen dat te doen. If you see something happening in Als- front of you, Als u iets ziet gebeuren voor uw ogen, Bekommst oder erkennst, dass irgendetwas direkt vor dir passiert, you want to try and explain why it's happening. dan wilt u proberen uit te leggen waarom het gebeurt. warum das passiert. And the more accurate we can be in our explanation, En hoe accurater wij kunnen zijn, hoe preciezer we kunnen zijn in the onze more uitleg, certain that we will be that we're correct. des te zekerder zijn we dat we het juist hebben. If you remember, Als u zich het herinnert, we did verse 41 we deden vers 41, Ja, wir haben Vers 41 angeschaut. is the inflection point, als de spiegel, het spiegelpunt, the turning point het draaipunt, between what? tussen wat? 40 Tussen vers 40 and 42. en 42. We're in this history. Wij zitten in deze geschiedenis. And so what we're going to see is parallels in our history to this history. En wat we kunnen zien is dat
er parallellen zijn We're going to tussen see deze en deze parallels in this geschiedenis. history with this history. Dus we zien parallellen tussen deze geschiedenis en die geschiedenis. I'll do it like this. Ik zet is-tekens neer, ik zal het zo doen. I'm going to take a big jump. Ik ga nu een grote sprong maken. We have not discussed fractals. We hebben niet over fractalen nagedacht. We have not discussed how we create waymarks. We hebben er niet over gesproken hoe we wegmarkeringen maken. But I'm saying that this history looks like this history. Maar ik zeg u dat deze geschiedenis eruit ziet als deze geschiedenis. This history here is the Sunday law history. Deze geschiedenis hier is de zondagswetgeschiedenis. So I'm saying, what Dus must ik you zeg have u- here? Wat moeten we hier hebben? A Sunday law history. Ook een zondagswetgeschiedenis. We'll put in quotation marks. We zetten hem tussen aanhalingstekens. Has characteristics or properties. Het heeft dezelfde eigenschappen. It's not the Sunday law, Het is niet de zondagswet. but it has properties connected to it. Maar er zijn dezelfde eigenschappen te zien. We're in the history En we zijn in de geschiedenis of the Sunday law because it's a period of time. in de geschiedenis van de zondagswet, want het is een periode, een tijdsperiode. What have we learned, Wat hebben we geleerd? if my sister's correct, Als mijn zuster gelijk heeft, that's going to happen in the Sunday law history? wat er gaat gebeuren in de geschiedenis van de zondagswet. What I've done deceptively Wat ik expres gedaan heb, is I've made verse 41 a point, ik heb vers 41 een tijdspunt gemaakt. but 41 is a period of time as well. Maar vers 41 is natuurlijk ook een tijdsperiode. So when I say that 1141, Dus als ik zeg dat Daniël vers 41, the doctrines, de leren, de Sabbath and doctrines, Sunday issue, Sabbat en zondags, we're talking about this Thema. history here, dan spreken we over deze geschiedenis hier. but it's contained in the verse 41. Maar het zit al in vers 41. So don't let that trouble you. Dus maak het niet moeilijk voor jezelf daardoor. In the history of the Sunday law here, In de geschiedenis van de zondagswet hier, what are we expecting to see? wat verwachten we dan te zien? What are we expecting to see? Wat verwachten we te zien? Someone escaping Iemand die ontsnapt because of a separation that's going on here. door het verdelen You hier said, zo, come out, het afscheiden, die zegt, kom eruit, separate. scheid u af. So we see an escaping. Dus we zien een ontsnappen. What else? Wat zien we nog meer? An overthrowing. Een nedergeworpen worden. So what should we expect to see here? Dus wat moeten we hier dan verwachten te zien? The same. Precies hetzelfde. And this would also be En dit moet in ook this zijn period of the Sunday law. in deze zondagswetperiode. Now this is a very simplistic way of approaching this problem, Dit is een heel simpele manier om dit aan te pakken. but what we want to see Maar wat we willen zien, is that someone in this history, is dat iemand in deze geschiedenis, what's going to happen to them? wat gaat er met ze gebeuren? They're going to be overthrown. Ze gaan nedergeworpen worden. What does it necessitate if you're overthrown? Wat is er nodig om nedergeworpen te worden? If you're going to be if I'm here Als ik hier ben and I'm going to be overthrown there, en als ik nedergeworpen word daarheen, what does that necessitate my situation was back here? wat moet dat zeggen over de situatie waar ik daarvoor erin zat? What condition was I in? In welke conditie, waar bevond ik me? Good, In een goede positie, because I'm overthrown, want ik word nedergeworpen. which means before that I was Want dat betekent dus dat daarvoor
I was free. Dat ik daarvoor vrij was. So we have to develop a model Dus we moeten een model ontwikkelen that someone here dat iemand hier is free, vrij is. and what's going to happen to them? En wat gebeurt er met hen? They're going to be overthrown. En ze worden nedergeworpen. In a similar history, In een gelijke someone who geschiedenis. was in prison will be made free. Iemand die in de gevangenis zat, zal vrijgemaakt worden. They're going to swap places. Ze gaan wisselen van plek. For those of us who are familiar with this message, En voor hen die met deze boodschap bekend zijn, and allow me to jump some steps forward, en sta me toe om een paar stappen in één keer te nemen, because I can't explain this want ik kan dit niet uitleggen, without stopping and laying out a lot of history. behalve als ik stop en heel veel geschiedenis vertel. When we go to the beginning of this story, Als we gaan naar het begin van dit verhaal, and I'll do it like this, en ik zal het zo doen, it's all still part of verse 40. dit is nog steeds deel van vers 40, I'm suggesting dan stel ik voor that we're in this condition. dat we ons in deze conditie bevinden, dat we er zo aan toe zijn. Everyone Iedereen in the church in de kerk is in a mess. zit in de rommel. Een slechte toestand. If you can agree, Als u daarmee kunt, this is the church and this is Instemmen. the world. dit is de kerk en dit is de wereld. First the church, then the world. Eerst de kerk, dan de wereld. We okay with that? Zijn we het daarmee eens? So this is the experience of the church. This is the experience of the world. Dus dit is de ervaring van de kerk en dit is de ervaring van de wereld. In the church, In de kerk, what's the condition of everyone? wat is daar de toestand van iedereen? We're all under sin. We zitten allemaal onder de zonde. What's going to happen to some people? Wat gebeurt er met sommige mensen? They're going to come out of sin. Ze komen vrij van de zonde. Some people will En sommige mensen remain in sin. zullen blijven onder de zonde. The us De wij and the them. en de zij. Jews, Joden, Adventist. Adventisten. So one group are going to be freed. Dus één groep gaat vrij zijn. What's going to happen to those people who are freed? En wat gaat er gebeuren met de mensen die vrij zijn geworden? They're going to be overthrown. Ze zullen nedergeworpen worden. Yes. Ja. Who are free Zij die vrij waren, Was passiert mit denen, die frei waren? wat gebeurt er met zij die vrij waren? Ze worden nedergeworpen. So the people who are free De mensen die vrij waren, are going to be overthrown. worden nedergeworpen. Long before the Sunday law. Al lang voor de zondagswet. How do you get free? Hoe wordt een mens How do you vrij? get cut out of this mountain? Hoe komen we uit deze berg? We'll try and cover this in a later We presentation, proberen dit in een latere presentatie nog te behandelen. but we'll answer it simply. Maar we vertellen het nu even heel eenvoudig. What cuts you out of this mountain Wat snijdt u uit deze is berg? the everlasting gospel. Dit is het eeuwige evangelie. Because you're in sin. Want u bent onder de zonde. To be free from sin En om vrij te zijn van de zonde requires the gospel. hebben we het evangelie nodig. And what is the gospel? En wat is het evangelie? It's the three angels' messages. De 3 engelenboodschap. So there's a message that cuts you out. Dus er is een boodschap die u uit de berg houdt. Hopefully that's reasonable for your understanding. Ik hoop dat u dat kunt begrijpen. So who has been cut out of this mountain with a message which is the everlasting gospel, the three angels' messages? Who is that? Dus wie is het die uit deze berg uitgehouden is door een boodschap met en dat is de 3 Is engelenboodschap. it us or them? Zijn wij het of zij het? It's us. Wij zijn het. So we've been cut out, Dus wij zijn uitgehouden. which means we're Dat betekent dat wij free. vrij zijn. So now we're free. Nu zijn we vrij.
in this message, in this movement, in deze beweging, in what do deze you expect to boodschap. see before the Sunday law? En wat verwachten we te zien voor de zondagswet? Denn dass du jetzt nun vor der Sonntagsgesetz siehst. Many Velen shall be overthrown. zullen nedergeworpen worden. So do we know Dus weten wij, people kennen wij mensen who are free, die vrij zijn, who had been cut out of this mountain, die uit deze berg gehouden zijn, but were now overthrown? maar die nu nedergeworpen zijn. Everyone in this room knows people Iedereen in deze ruimte kent who used to mensen. be with us Mensen die met ons waren and are no longer with us. en niet langer met ons samen zijn. In the same history, In dezelfde geschiedenis there are others zijn er who are going to anderen escape. die ontsnappen. And as they escape, En als ze ontsnappen, come out of prison, uit de gevangenis ontsnappen. what's prison? Wat is de gevangenis? Wat is de gevangenis? Babylonian doctrines, Babylonische and leren. they're going to come and join this movement. Ze zullen ons This is the zullen bij ons church. komen in de beweging. Dit is de kerk. Is our church holding on to Babylonian doctrines? Heeft onze kerk Babylonische leerstellingen? Don't listen to these conservative, erroneous theories. Luister niet naar deze conservatieve, ironische ideeën, theorieën. Our church is not keeping Sunday. Onze kerk houdt de zondag niet. We're not into spiritualism. We zitten niet in het spiritisme. Our problem Ons probleem is we don't know the time of our visitation. is dat we de tijd onze bezoeking niet kennen. And that is a papal doctrine. En dat is een pauselijke leerstelling. So, Dus these people who are freed deze mensen die bevrijd are going to zijn, be overthrown. worden nedergeworpen. And those people are, at the same time, there are other people who are going to escape. En tegelijkertijd zijn er andere mensen die zullen ontsnappen. So, when we take this and bring it into this history, Dus als we dit nemen en in deze geschiedenis brengen, those people who escaped, deze mensen die ontsnapt zijn, what condition are they now in? en wat voor een conditie, welke toestand zijn ze nu? They're free. Ze zijn You come to vrij. the Sunday law, Je komt tot de zondagswet those free people, en deze vrije mensen, many of them, vele van hen, what's going to happen to them? wat zal er met hen gebeuren? They will be overthrown. Zij zullen nedergeworpen worden. If you are overthrown in this history, Als u nedergeworpen bent in deze geschiedenis, how can you be overthrown in this history? hoe kunnen we dan in deze geschiedenis nedergeworpen worden? Because you're already overthrown. We zijn al nedergeworpen. So, this methodology Deze methodologie can show us laat ons zien not only what happens in the past, but what's going to happen in the future. niet alleen wat er gebeurt in het verleden, maar ook wat er gebeurt in de toekomst. So I want us to really think about Dus ik wil dat we daar echt over nadenken. how parable teaching works. Hoe het leren van gelijkenissen And let werkt. me read a passage to you. En laat me nog een stukje lezen. Passage in der Bibel. It's taken from the Great Controversy. Het staat in het grote conflict. .608, paragraph 2. Great Controversy, page 608, paragraph 2. Großer Kampf, Seite De grote 608, conflict in het zweiter Engels, Absatz, pagina Später 608, Angabe in Englisch. paragraaf 2. Kapitel 38. Staat in hoofdstuk 38. 608, paragraaf 2. Great Controversy, page 608, Het grote paragraph conflict, 2. It's chapter 38. pagina but I don't know how you 608, locate. paragraaf 2. Can't find it.
Hoofdstuk 38. Sounds quite different in German, the great controversy. Oh, it doesn't have the chapter titles? 38. Okay, and now we are, is it in the It's beginning? about 5 pages down. Begins in 608. And the paragraph starts as the storm approaches. Oh. 609. 609, okay. Point 1. Yeah, how do you know? So we're just going to read the first half of the paragraph. We gaan de eerste helft van deze paragraaf lezen. Des Paragraphen. So it ends there. Okay. Also im Deutschen ist es jetzt großer Kampf 609 erster In het Duits zegt hij het nog even, maar we gaan nu even het eerste. Ik ga het proberen samen te vatten, deze paragraaf. Als de storm nadert, zal een grote groep mensen die hebben gezegd geloofd te hebben in de drie engelenboodschap, maar niet zijn geheiligd door gehoorzaamheid aan de waarheid, hun positie verlaten en dan bij de oppositie zich aansluiten. Door samen te gaan met de wereld en zijn geest te laten zien, dan zien ze de dingen net zoals de wereld ze ziet. En als de test komt, dan zijn ze heel voorbereid om heel makkelijk de makkelijke kant te kiezen. When we start using spirit of prophecy quotes like this, Als we beginnen om citaten uit de geest der profetie te gebruiken, you have to put a different hat on. You have to start approaching things in a different way. dan moeten we een andere hoed opzetten. We moeten de dingen anders gaan bekijken. We're not using these methods and rules now. We gebruiken nu niet al deze methodes en regels. Now we have to start trying to understand what does Ellen White mean, what's she referring to when she talks about this scenario. We moeten nu gaan kijken, wat heeft Ellen White echt bedoeld toen ze over dit scenario sprak, opschreef. We have to read very carefully. We moeten heel voorzichtig lezen, Sometimes we can make mistakes. want soms kunnen we fouten maken. So the story is this. Dus het verhaal gaat zo. There are people who have been preaching the third angel's message. Er zijn mensen die de derde engelboodschap hebben And verkondigd. these people have not been sanctified. En deze mensen zijn niet geheiligd. So they preach the third message, but it hasn't changed them. Dus ze prediken de derde boodschap, maar hij heeft hen niet veranderd. And they're going to abandon their position. En ze zullen hun positie verlaten. And they're going to join the ranks of the enemy. En ze sluiten zich aan in de rijen of het leger van de oppositie. That's code word for going to prison. Dat is een codewoord voor de gevangenis ingaan. We know that because they're going to unite with the world. Dat weten we omdat ze zich zullen aansluiten bij de wereld. Now, all of this movement En is deze going to hele happen as they beweging, see the storm approaching. dit gebeurt allemaal als ze de storm zien naderen. So the key to unlocking this Dus de sleutel om dit te kunnen ontcijferen is understanding what the storm is is. begrijpen wat de storm is. And to do that, you have to apply certain techniques to interrogate this, what we're reading. En om dat te doen moeten we bepaalde technieken gebruiken om te kunnen zien wat we lezen. Om uit te You have to look at vinden. the context of the chapter, the context of the paragraph, and the paragraphs that precede and follow. We moeten kijken naar de context van het hoofdstuk en de context van de paragraaf en de paragrafen die ervoor en daarachter staan opgeschreven. So we've got the paragraph. Dus we hebben de paragraaf. We have to check the paragraph before and after. We moeten de paragraaf daarvoor en daarna bekijken.
We've got the chapter. En we moeten het hoofdstuk We have bekijken. to look at the chapter before and after. En we moeten ook naar het hoofdstuk ervoor en daarna kijken. And then we have to read the sentences carefully. En dan moeten we nog heel voorzichtig ook de zinnen lezen. Sätze sorgsam lezen. We may have to bring additional information in. En we moeten misschien nog extra informatie erin brengen. So I don't know if any of you have looked at this before. En ik weet niet of er mensen zijn die dit al eerder hebben bekeken. I'm saying Ik zeg that the storm dat de storm is not what some people think, the Niet is Sunday wat- law, is niet wat sommige mensen denken, de zondagswet. but it's the time of trouble. Maar het is de tijd der Jacob's time benauwdheid. of trouble, De tijd van benauwdheid van Jacob. or the 7 last plagues. Of de 7 laatste plagen. So that's the storm that's coming. Dus dat is de storm die ons nadert. They anticipate this, Das wird übertragen. En dan, and they're omdat going to abandon their position. ze zien dat en ze zullen hun positie They see verlaten. it coming. Also, Sie sehen den Sturm heran. Ze zien het komen en dan zullen ze hun positie verlaten. So I'm going to say Dus ik that ga they zo zeggen leave, dat ze abandon in the Verlassen ihren Ort. in the time period of the Sunday law. Dus ik zeg dat ze hun positie zullen verlaten in de So they abandon tijdsperiode their van de position zondagswet. here. Also hier, Dus ze verlaten hun positie hier. Leave. Sie verlassen ihren Ort zu dieser Zeitperiode. And they're going to leave their position here. En ze zullen hun positie hier verlaten. And all this is going to happen during the period of the Sunday law. En dit gaat allemaal gebeuren in de tijdsperiode van de zondagswet. So the reason why this becomes significant En de reden waarom dit belangrijk is when we start looking at this history before the Sunday law, before verse 41, is dat als we naar deze periode as we kijken look at voor this de history of zondagswet, verse 40, which is before the Sunday law in verse 41, zoals we kijken naar de geschiedenis van vers 40 die voor de zondagswet is in vers 41. when we take verse 40, En als we vers 40 nemen, which began in 1989, die in 1989 begon, and we start dealing with the sin problem, en we beginnen met het zondeprobleem people are freed, en mensen die bevrijd worden, then we get to the Sunday law. dan komen we bij de zondagswet. That Sunday law Deze zondagswet, can be demonstrated to be 2014. die kan worden gedemonstreerd dat dat 2014 is. And without going further on, En zonder nu verder te gaan, what I want us to see, wat ik wil dat we zien, if I put Sunday law here, als ik hier zondagswet schrijf, this explains dit verklaart why many waarom velen have been overthrown nedergeworpen worden since 2014. sinds 2014. And they've been overthrown from where? En waarvan worden ze nedergeworpen? From this movement, Uit deze beweging. Von dieser Bewegung unterjocht. not from the church. Niet uit de kerk. Was that me or him who did something? The translation wasn't. I'll say it again. Ik zeg het nogmaals. So I'll repeat what I said. Dus ik herhaal nogmaals wat ik zeg. God's church is in a sin problem. De kerk van God zit in een zondeprobleem. People come out of that condition. Mensen komen uit die toestand. They're cut out Ze worden eruit through a gehouden message door een boodschap. which we call the everlasting gospel. Wat wij het eeuwige evangelie noemen. Then Dan, many of those people that were cut out, vele van degenen die uitgehouden werden, who are part of this movement, die deel zijn van deze from beweging, 2014 onward, van 2014 en which is the verder, Sunday law period, wat de zondagswetperiode is, in the history of verse 40, in de geschiedenis van vers 40, those freed people are overthrown. die bevrijde mensen worden nedergeworpen. At the same time, Op hetzelfde moment, God's people, Edom, Moab and Ammon, zullen Gods volk, Edom, Moab en Ammon, escape. ontsnappen.
we can demonstrate We kunnen laten that zien when this stone is cut out, dat wanneer deze steen wordt uitgehouwen, it's not as bright and shiny as you might think. en dat hij helemaal niet zo mooi en helder is als dat u denkt. We can demonstrate We kunnen demonstreren through juxtapositioning, door through the juxtapositionering, chiasm of 40, 41 and 42, door het chiasma van 40, 41 en 42, which then leads you to fractals, wat ons dan brengt tot fractalen, that the history from 2014 to the present, dat de geschiedenis van 2014 tot heden, the people leave this movement dat mensen deze beweging verlaten, is a fulfillment of prophecy. dat dat een vervulling van profetie is. And so when we come to this history, En als we dus tot deze geschiedenis komen, and it says that many are overthrown, en er staat geschreven dat er velen zullen worden nedergeworpen, it's not so straightforward to just say there's Seventh-day Adventists. dan is het niet zo makkelijk om te zeggen dat het Zevende-dags Adventisten zijn. Because you want to understand what Seventh-day Adventists are we referring to. Want we willen dan weten naar welke Zevende-dags Adventisten verwijzen wij. We're about done now with looking at Daniel 11 We zijn nu bijna klaar om naar naar Daniël 11 kijken. from the perspective of juxtapositioning. Uit het perspectief van juxtapositionering. So now, tomorrow we're going to look at some different verses, Morgen gaan we naar wat andere versen kijken. and we're going to see how we can use juxtapositioning to learn some other, what we can learn about other verses using juxtapositioning. En we gaan kijken wat we van andere versen kunnen leren als we de juxtapositie, het tegenoverstellen, gebruiken. So we're going to look at more examples of how to use it. Dus we gaan kijken naar meer voorbeelden hoe we dit kunnen gebruiken. Let's pray. Laten we samen bidden. Heavenly Father, we thank you for your goodness and mercy. Hemelse Vader, we danken u voor uw goedheid en uw genade. We want to ask and pray that you would be with us, We bidden dat u met ons and bent we want to thank you, en we willen u danken. even with trepidation and fear. Zelfs met angst en Lord, vrees. you have given us the opportunity to be free. U heeft ons de mogelijkheid gegeven om vrij te zijn. Many of those who used to walk with us have now been overthrown. En velen die ooit met ons gewandeld hebben, zijn nu nedergeworpen. Father, there is a possibility that we too could be overthrown. En Heer, er is een mogelijkheid dat ook wij nedergeworpen worden. May it be our prayer Laat het ons gebed zijn that this camp meeting dat deze campmeeting would serve the purpose het doel dient of helping us to remain free people, om vrije mensen te blijven. lest we too be overthrown. Anders zullen wij ook nedergeworpen worden. We pray in Jesus' name. Dat bidden we in Jezus' naam alleen. Amen. Amen.